Ja jongens, al wie dan niet springt, die doet vandaag niet mee met Super Splash. Een wilde waterwedstrijd op een nog wilder waterparcours. Met actrice en model Lise Verheim, Maxime uit Familie, collega Ian uit Familie en Charlotte uit de buurtpolitie. Op parcours 1 gaan we klimmen, klauteren en keigoed in het water donderen. Deze superboxes kunnen de deelnemers grijpen op het parcours. Dat is vaak goed nieuws en heel soms ook minder goed nieuws. Concentratie, met een glimlach weliswaar. En ze zijn vertrokken. Als 4 uitgelaten pitbulls doen ze er alles aan om hun terrein af te bakenen met maar één doel. Om tersnelst over de gevreesde piramide klauteren. Ai, een freeze. Dat betekent 10 seconden blijven stilstaan, Ian. Tandje bijsteken, denken Lise en Maxime, die meteen profiteren van het stilleven Ian Thomas. Maar Ian kent geen genade en slaat terug. Figuurlijk dan, want ik heb het gevoel dat zijn hoe raak ik snel over deze bolle tactiek nog niet echt op punt staat. Antje. Ja, doe maar hoor, ik heb tijd. Ja, Aha, Maxime grijpt een bom. ik geef de bom aan. Aan Lise. Ja, Lise, geen ontkomen aan. Sorry. Excuses aanvaardt Maxime. Dan maar een paal knuffelen, denkt hij. Al is paal knuffelen niet meteen zijn sterkste kant. Nee. Aha, een overzicht. Hoe zou het trouwens nog zijn met Ian? Ja, vooral nat als je het mij vraagt. Een wow, dat is ongetwijfeld een oerkreet voor een meesterlijke stunt. Ja. Mooi, Maxime. Lise en Ian pakken het parcours nog eens stevig vast. En Ian zet zich schrap voor een meesterlijke sprint. Of zoals hij zelf zong in 2014, Runaway. Mooi, Lise. Jij pakt de superbox met de chronometer. Dat betekent dat er 10 seconden van je eindtijd worden afgetrokken. Ja, dat was codetaal voor ik heb zin om over het luchtkussen te klauteren. Een allerlaatste manoeuvre van Ian, maar Maxime weet deze tackle perfect te ontwijken en strandt waar hij moet stranden. Op de laatste rechte lijn richting de finish. Waar is dat? Ja, langs hier, Maxime. Proficiat, man. Lichte looppas en kopje onder voor Ian. Diezelfde lichte looppas en vreugdesprong voor Lise. En wij gaan ondertussen even kijken waar Charlotte uithangt. Ja, dat ziet er allemaal bijzonder professioneel uit. En sierlijk. En eigenlijk ook zonder kleerscheuren. Of toch bijna zonder kleerscheuren. Kom aan, Charlotte. Nog 1 keer alle kracht uit je arm der wet halen. Voorzichtig, voorzichtig. Ja! Laat je maar glijden en ga gerust met een lichte looppas over de finish. Proficiat. Dat brengt ons bij deze voorlopige tussenstand. Maxime eindigt als eerste en krijgt 5 punten. Ian krijgt 3 punten. Lise krijgt 1 punt. En Charlotte eindigt als vierde en krijgt voorlopig geen punten. Oh, momentje. Lise pakte een superbox met een chronometer. 10 seconden eraf en dat betekent dat Lise alsnog op plaats 2 strandt en dus 3 punten pakt. Over naar een eerste reactie van het team. Oh, dat is echt super lastig. Ik kan geen kracht zetten met trekken. Ça va, Ian? Nee, man. We did it. Yes. Onze waterdoop. Zin in nog meer waterballet? Blijf dan zeker kijken. Aha, het parcours van de slippertjes. En dat mag je best letterlijk nemen. Hier is team sfeerbeheer. Al ben ik benieuwd hoe lang ze nog zullen lachen.
Ja, en het eerste slippertje is een feit. Kopjes boven water houden mannen en een baantje trekken richting het ponton. Het gaat zelfs zo snel dat ik ze bijna niet kan bijbenen. Ian grijpt naar een superbox en krijgt 10 seconden cadeau op dit parcours. Ian? Ja, die zijn we even kwijt. Het gezegde er als een raket vandoor gaan is ongetwijfeld ooit voor hem bedacht geweest. Al voel ik nu dat de strijd nog lang niet gestreden is. Je zou natuurlijk ook kunnen gaan voor de M van meedogenloze sprinters, of misschien nog beter, de M van moeten we Ian niet eens voorbij steken. De muziek daarentegen verraadt dat er een stunt op komst is. Kijken nu, hè. Jawel, mooi afgewerkte sprong, Charlotte. Als het van mij afhangt, ben jij nu al gekroond tot stuntvrouw van deze reeks. Kopje voor van de schuif af, denkt Ian. Oh, toch niet. Verrassende draaibeweging en lang uitgerekt naar beneden. En lang uitgerekt in het water, Ian, want dat was een bom. Het zal toch niet waar zijn, zeker? Oh, jawel. Terug in het badje, Ian. Oh, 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 oh. Ja! Goud voor Ian en een vries voor Charlotte. Spannend. Daar komt de concurrentie. En daar kwam de concurrentie. Bedankt voor dit moment, Lise. En zo eindigt Charlotte toch nog op een tweede plek. Benieuwd of onze laatste 2 kapoenen elkaar de overwinning gunnen. Het ziet er naar uit dat we de strijd al kruipend gaan voortzetten. Jawel hoor, het is Lise die als derde in het water rolt. Maxime staat op en gaat terug neer. Rechtstreeks in het meer. En dat geeft deze eindstand bij parcours 2. Ian krijgt nog 10 seconden cadeau en blijft daarmee uiteraard winnaar. Meer nog, na 2 parcours staat Ian voorlopig aan de leiding. Proficiat. Ian en Charlotte, hoe was de wedstrijd? Ik was bijna eerste tot ik straftijd En jullie waren mij nog nam. proberen stoppen net voor de finish. Yes. Ik had gehoopt dat ik nog een bom had, dat ik nog kon zeggen, Ian! Dat is gewoon normaal. Goed gedaan. Ik kan maar beter niet zeggen dat het zwaarste gedeelte nog moet komen, zeker? Oeps, nu doe ik het toch. Oh, die eentjes. Ja, mooi. Die kunnen er niet uit, hè? Garm. Ja, we kunnen er wel uit, hoor. Ja, maar die... Alleen daar. Aha, het loopparcours. Zo pittig dat zelfs de broers Borlée hun stok in de ring, of beter nog, in het water zouden gooien. Lise is duidelijk nog te hard met haar gedachten bij de eentjes en gaat daarmee als eerste op haar bek. Ian pakt de sprint en zweeft bijna over de luchtkussens. Wie subiet minder hard zal zweven, is Maxime, want daar is de eerste bom. Maxime! Oh, smeerlap! En meteen ook een eerste overzicht en dat ziet er veelbelovend uit voor Ian. Charlotte en Lise daarentegen, die zien voorlopig vooral het ondiepe water van de Vossenmeren. Ian laat de concurrentie achter zich en denkt in stilte: ik ga hier vooral geen plaatjes, maar wel gaatjes vullen. Diezelfde gaatjes worden opnieuw gevuld door Maxime, die geen enkele kans onbenut laat om Ian bij te benen. En hij grijpt die kans met beide armen. Een bom voor Ian! Ja, daar gaat hij. Een overzicht en het ziet er naar uit dat het bijzonder spannend wordt. Hoog tijd om te nagelbijten, want kijk goed wat er nu gebeurt. De 3 koplopers varen in elkaars water. Figuurlijk dan, want enkel Ian dobbert voorlopig nog aan de rand van het parcours. Maxime en Lise daarentegen... Lise, wat ga je nu doen? Nee, een freeze. Dat is 10 seconden blijven stilstaan. En daar profiteert Ian maar al te graag van. Het viertal volgt elkaar netjes op de voet. Dus ik hoop samen met je mee op een spannende eindspurt. En dat brengt ons bij het laatste overzicht. Oh, dat ging snel. Het goud is voor Maxime. Ian pakt zilver en schuifelt als tweede over de finishlijn. Het is een kwestie van seconden voor Lise brons pakt. Charlotte, je bent nog alleen op het parcours. Je mag die superbox gewoon in het water gooien.
Dank u. Come on, baby. Kom aan, nog een laatste sprintje trekken. En onder een groot enthousiasme en onderwaterapplaus glijdt ze over de finish. Zei ik glijdt? Inderdaad, glijdt. Voilà, speciaal voor jou nog even een overzicht met de puntenverdeling gevolgd door de voorlopige eindstand van deze reeks. Manneke, weet je wat de dag was, Paul? Een of andere sadist. Ja, ik heb nooit vooraf gezegd dat het makkelijk ging zijn, hè? Parcours 4. Dat is nog een allerlaatste keer pompen of verzuipen. Wat een sfeer, wat een ambiance. Ik zou bijna durven zeggen, deze band gaat ongetwijfeld nooit meer stuk. Concentratie. En we zijn vertrokken. Charlotte? Charlotte? Ah, waarschijnlijk net iets te veel water in haar oren en daardoor het startschot gemist. Ian daarentegen heeft het startschot zeer goed gehoord, komt met een knal uit het bad en trappelt elegant over de eerste hindernis. Minder elegant nieuws voor Lise, want zij grijpt een freeze en moet dus 10 seconden blijven stilstaan. De mannen dartelen trapje na trapje over de ladder en vervolledigen het parcours met een potje kopstoten. Maxime moet zijn hoofd buigen voor Ian. En Lise, die ondertussen volledig ontdooid is, plant een inhaalmanoeuvre. De twee mannen genieten samen van een badje, terwijl Lise de comeback van Super Splash maakt. De mannen denken, one moment you're in, next moment you're out. En gunnen Lise geen kans op de overwinning. Meer nog, ze pakken de teugels in handen en kijken de helling recht in de ogen. Als een helm niet in de weg zit natuurlijk. Hola, mooi momentje. Nog eens Maxime. Dat noem ik nu eens je helemaal smijten. Ja, bom voor Ian, copain. Kopij Ian gaat kopje onder en Maxime die klautert ondertussen verder naar de overwinning. Zijn oerkreten geven aan dat dit parcours best wel intensief is. Maar er is licht aan het einde van de tunnel. Of beter gezegd, aan de overkant van de berg. Want hij nadert, klautert over de berg richting de finish. Ah, dat is de glimlach van de overwinning als je het mij vraagt. Proficiat, Maxime. Ondertussen een bescheiden overzicht van de andere 3 kandidaten. En Charlotte die denkt, de strijd is nog niet gestreden. Ian mag terug in het water. Hola, wat zien we daar? Dit is mijn kans, denkt Lise. En ze beginnen samen aan de beklimming van de laatste berg. Lise laat zich letterlijk helemaal gaan en glijdt over de finish. Ian puft als derde over de finish en ook voor Charlotte is de eindmeet in zicht. Eraf en erin. Proficiat. De strijd is gestreden, maar we kronen dadelijk ook de grote winnaar van deze reeks. Ik hield mezelf sterk tot de finale en toen verzwakking. Wie is de winnaar? En de winnaar van deze reeks is... Maxime. Proficiat.